is woensdag 20 november, de dag dat. Wij van de Mond weer voor het eerst scrabbymasten alweer. En jonge Rijn haar smartphone voortdoggen omdat ze er verslaafd aan raakt. En dat is het niet net verstuurd wordt. Een heel goeie en welkom bij Bient. Met Margrethe Graaf heb ik het aanst over het oerstappen van huisdokter. Want als het betrouwen voort is, kun je gewoon een oor uitkiezen. Alleen de meesten van u die weten dat net. Via laten we zien hoe je als eerder zelfstandige toch weer aan een mooie werkroom te komen. Hoeveel vierkante is er nodig? Nee, eigenlijk helemaal net vallen. Dus ik gewoon een rondte voor West-in-Broek. Ja. Is natuurlijk een beetje gezelligheid, Ja. orenmeesken. Zodat de een ander een beetje helpen kist Ja. en gezelligheid op zich. Nou, dan stel ik voor dat we even naar een plakje daar rijden. Molke als witte motor. Deze slogan uit de jaren 80 is helemaal weer actueel. Zeker voor Friesland werd molke nou vooral yield als de economische motor. Boeren bouwen massaal nijstallen en zuivelbedrijven uit China en Nieuw-Zeeland investeren honderden miljoen euro's in de bouw van grote fabrieken. Dit alles brengt Friesland honderden naar je baan, maar die groei had ook een keerzijde. Een verslag van Omroep Friesland en Eén Vandaag maken toch Ferry Stoop en Hajo Bootsma. Molke is op het stuit een van de grote motoren van de Nederlandse economie. De investerings die dienen worden door boeren en zuivelbedrijven zorgen voor honderden banen en miljarden aan omzet. Friesland speelt een grote rol in dit succesverhaal. Friesland is bij uitstek een melkveehouderijprovincie. Met de goede omstandigheden, de ruimte en gewoon ook het goede grasland, de goede grond om goed melk te kunnen produceren. De verraadwierde vraag naar Frieske molke groeit en blijft groeien. Het gevolg is dat boeren hier massaal investeren in nijstallen en kijkkeepje. Boven dat investeer je zuivelreuzen uit China en Nieuw-Zeeland honderden miljoenen euro's op het Jereveen. Friesland staat natuurlijk in de wereld als nummer 1 bekend. Waarom gaat het zo goed met de Friese zuivelsector? China speelt in dat verhaal een wichtige rol. Next, we have the latest on China's mounting toxic milk scandal. Now 3 infants have died and more than 6,000 have fallen ill. In 2008 kreeg China te maken met een groot melamineschandaal. Deze giftige stof waar terug de babymelk mengt, maar desastreuze gevolgen. 6 baby's overleven het net. Honderdduizenden kregen last van onderoren nierstjen. De helft van de zuivelfabrieken was sticht van de Chinese oerhiet. En dit zorgen voor een grote kwaton babymelk in China. En dus ziek is het oer de grens. I live with my family in Holland. And we've been enjoying our healthy environment for ages. De Chinezen komen naar Friesland met een poeder vol yield. Wij maken ook gebruik van Chinees geld. Zegt Bart van der Meer. Hij is de grote baas van babymolkenfabrikant Aus Nutria Hyproca. Hij neemt dus mee naar het IBF-industrieterrein bij het Jereveen. Hier wordt in Kwatten met Chinees geld een nieuwe babymolkenfabriek gebouwd van 120 bij 300 meter. Waarom willen die Chinezen uw babymelkpoeder nou zo graag? Ja, Nederland staat op nummer 1 en dat blijft het voorlopig ook, naar mijn inschatting. De Chinezen gaan grote vinger in de brei bij het nieuwe fabriek op het Jereveen. Aus Nutria Hyproca is een Chinees-Nederlands bedrijf. Hyproca maakt al meer dan 100 jaar babymolkenproducten in Nederland. Aus Nutria is de distributeur van babymolk in China. Voor de bouw van deze fabriek zijn beide fuseerd. Ze steken het jaar 150 miljoen euro in de nijbouw. Op termijn in feite moeten we hier 100.000 ton eindproducten kunnen produceren en vervolgens transporteren. En dat betekent over de 100 miljoen blikken. 98, 99, 100. Wow, that's a lot of cans. En een heel soort yield. 100 miljoen blikken babyvoering voor het Chinese merk. Het is de hint maar de gouden aaien. Een blik kost het hier in Nederland tussen de 15 en 20 euro. In China het dubbele. Even verderop op hetzelfde industrieterrein bindt 2 orenzuivelgiganten al aan het bouwen. Een nieuwe fabriek van de Nieuw-Zeelandse melkproducent Fonterra en een fabriek van de Nederlandse cheeseproducent Aware. Nou, de gemeente en de provincie waren allebei zeer actief om ons hier naartoe te halen. We staan hier op een fantastische A1-locatie dicht bij de snelweg. Van Jereveen is de komst van de bedrouwen een boppenslag. De gemeente is haast failliet. De honderden naar je baan ben dan ik meer als welkom. Het is net alleen de Chinese merk dat zwaar gaat voor de groei van de Friese zuivelsector. Ook de opheffing van het melkquotum in 2015. Van dan al mag je de melkveehouders zelfs weten hoeveel ze melken willen.
Ik las in de krant dat de boeren hier het bevrijdingsdag noemen. Ja, sommigen ervaren dat zo. Bevrijdingsdag van de quota. Begin jaren 80 weer er sprake van een grote melkplas. Boeren produceerden te volle melken en dus stelde Brussel een melkquotum in. 30 jaar lang waren de boeren behind in de groei en konden net vrij uitmelken. Het is onvoorstelbaar dat ze het zo ver laten komen. In 2015 gaat in heel Europa het quotum op de helling. Boeren staan nu al te springen om te investeren in een nieuwe stal. Dit is de gloednieuwe serrestal van melkveehouder Katrines Dijnem van Veenwouden. Een investering van 1,2 miljoen euro. Dijnem breidt het uit van 160 naar 200 kei. En dat betekent meer productie en ook meer winst. Ik ga er nog net van uit dat wij vrij uit melken kunnen. We kunnen misschien op wol toch dat er meer fabrieken in Heerenveen gebouwd wordt, dat die extra melken hebben willen en kunnen, dat we op zo'n manier wol meer melken leveren kunnen. Dijnem levert zijn melk aan Friesland Campina. Om de grote vraag uit China naar de Takkamsta aan te kennen, steekt het bedrijf alleenig al in wat Nederland 1,2 miljard euro in de uitbreiding van fabrieken. En dat gaat makkelijk uit, want China zal Nederland voorlopig net inheljen. Er is daar gewoon in het land zelf eigenlijk heel weinig basis voor melkveehouderij. Dat heeft te maken met klimatologische omstandigheden en dat heeft te maken met ruimte. En we zien over de hele wereld dat er eigenlijk maar een beperkt aantal gebieden zijn die echt helemaal qua klimaat en alles geschikt zijn voor melkveehouderij. Ja, en wij zitten in zo'n gebied. Ja, en ik praat je verder over de groei in de zuivelindustrie met Martin IJsing. Hij is sectormanager melkveehouderij van de Rabobank in het noorden. En de Rabobank is een van de grootste financiers van de boeren. Welkom. Dank u wel. Ik zal het in het Nederlands doen, want u komt uit Drenthe, hè? Ja, dat klopt. Ja. Okay. Vorig jaar, de 2012, staken jullie 3,5 miljard Rabobank in de financiering van de melkveehouderij. Is er sprake van een goudkoorts onder de boeren? Het sentiment op dit moment in de melkveehouderij is zeker goed te noemen. Dus dat melkveehouders nu investeren in gebouwen en grond, dat komt mij niet vreemd voor. Nee, dat klopt. Ja. Maar is het zo groot zoals het ook wordt voorgespeeld? Op dit moment zien we nog steeds flinke opschalingsplannen. Ik zeg er nadrukkelijk bij plannen, want niet alles zal doorgaan. Ik denk dat dat misschien later in het gesprek nog wel aan de orde komt. Maar we zien nog steeds mensen die fors willen opschalen. Niet alleen in Friesland, maar ook buiten Friesland. Ja, maar Friesland is dé provincie waar het gebeurt, hè, met al die fabrieken. Noem het maar op, dus die boeren die krijgen een boost. Ook met dat melkquotum wat eraf gaat. Wat betekent dat voor de boeren? Ja, Friesland is zeker een hele goede melkveehouderijprovincie. Dat werd in de film ook al heel duidelijk aangegeven. Ook buiten Friesland kun je prima melk produceren. En ja, het klopt dat hier voornamelijk concentratie plaatsvindt van verwerking van de melk. En dat houdt in dat Friesland een goede provincie is om die melkveehouderij verder op te schalen. Oké, nou ben ik een boer, 100 koeien. En ik denk, ja, daar komt aardig wat geld aan. De kip met de gouden eieren. Ja. Ik wil meer. Wat is dan de procedure? Nou, als een agrarisch ondernemer, een melkveehouder in dit geval, bij ons komt, zullen wij eens kijken van wie hebben we ten eerste bij ons aan tafel zitten, voor zover dat nog niet bekend is. Want vaak kent de relatiebeheerder van de lokale bank de melkveehouder wel. Maar als we willen gaan groeien met een melkveebedrijf, een van de eerste dingen wat we doen is kijken hoe ver wil je dan groeien, maar ook vooral hoe waren jouw resultaten in het verleden. Want niet iedereen krijgt zomaar een... Nee, niet iedereen zal in aanmerking komen voor een financiering. De resultaten uit het verleden moeten bovengemiddeld zijn, wil je een sprong kunnen maken in de toekomst. Ja, maar dat is de basis. Maar zijn jullie wel makkelijker geworden? Of wij dan makkelijker kunnen zijn? Nee, is de drempel toch wat lager geworden? De voorwaarden zijn nog steeds dezelfde, want wij beseffen ons ook heel goed. Ja, we zitten nu in een hoogconjunctuur, zeker als het gaat om de melkveehouderij. Goede melkprijzen, dat stimuleert ook enorm. Niet vergeten dat de kosten ook flink zijn opgelopen. Als je een melkveehouder vraagt, die zou ook vrij snel zeggen, ja, we hebben een prima melkprijs, maar vrij snel komt erachteraan en de kosten, die zijn toch ook wel opgelopen. Dus ja, het gaat om wat kun je bufferen in je bedrijf en wat kun je zelf achteruit zetten om ook een sprong mogelijk te maken. En ook om tegenvallers in de toekomst te kunnen vangen. Want we hebben nu een hoge melkprijs, maar door externe omstandigheden mag je ook rustig een keer verwachten dat die melkprijs een keer een stuk lager wordt. En dan moet je ook aan je rente- en aflossingsverplichtingen bij de bank kunnen voldoen en alle andere kosten. Het is dus niet alleen maar Hosanna. Het is niet alleen Hosanna. Op dit moment is het sentiment prima en de markt en de zuivelmarkt ziet er gewoon goed uit vanwege de groei. Met name over ver in Zuidoost-Azië, maar ook in andere landen zoals Vietnam en in de toekomst ook Afrika.
Ja, daar wordt heel veel zuivel gevraagd. En niet alleen babymelkpoeder, wat hier in de film werd geschetst, maar ook andere soorten. Ik noem sportdrankjes bijvoorbeeld, daar is ook heel veel vraag naar. Dus ook net die zaken, waar Nederlandse zuivel heel goed in is om dat te verwaarden, daar wordt ook naar gevraagd. We zagen net ook dat schandaal. Het melamineschandaal. Ja, en er zijn wel meer van dat soort zaken geweest waardoor die melkprijs heel erg naar onder ging. Klopt. Houden jullie daar ook rekening mee, dat kan gebeuren? Nou, wij houden er geen rekening mee met schandalen, maar we proberen, dat is denk ik heel lastig. Nee, maar dat je zegt van dan maar niet te groot groeien, dan maar niet naar 300, maar naar 2, want dan hebben we het in ieder geval in de hand zo meteen. Nee, klopt. We willen graag dat de melkveehouders na investering nog buffer hebben om tegenvallers te kunnen opvangen. Dus wanneer zo'n melkprijs in elkaar zakt door een melamineschandaal of door veranderde marktomstandigheden, hopen we dat ze nog in die reserveringscapaciteit, dat is een kerngetal voor de melkveehouderij, daar zal ik verder niet over uitweiden, dat die buffer er is om zo'n tegenvaller op te kunnen vangen. Dus niet tot op het randje financieren. Oké. Nou ja, dat is dan ook voor jullie, anders krijg je het geld niet terug. Dat is natuurlijk, zo werkt het met de bank natuurlijk, hè? Dat is ook commercieel. Ja. Dan even over het verhaal eromheen, want je hebt die megastallen. Daar zijn mensen nu bang voor, hè? Want die boeren die kunnen dus, als ze het goed doen, kunnen ze maar koeien erbij zetten en stallen bouwen. Ja. Is dat een reële angst? Nou, de schaalvergroting in de melkveehouderij gebeurt gelukkig niet alleen maar door megastallen. Ik ken ook genoeg voorbeelden van mensen die zeggen van, weet je wat, ik ga niet een hele grote stal bouwen. Ik weet dat het gevoelig ligt bijvoorbeeld in mijn omgeving. Ik koop een bedrijf erbij van iemand die staakt. Daar ga ik dan mijn jongvee bijvoorbeeld opfokken. Dat schept weer ruimte in mijn bestaande stal. En dan kan ik op die manier ook groeien. Zonder dat er voor het oog van het vaderlandsvolk een grote megastal dat willen jullie verschijnt. Ook niet? Nou, we hebben niks tegen megastallen. Maar je moet altijd kijken van, past het in mijn omgeving? Treed ik in contact met mijn buren en omgeving? Joh, ik ben dit van plan. Past dat en mag dat? Wat vinden jullie daarvan? Betrek ze erbij. Ik denk dat, als je erover communiceert, dat het draagvlak groter zal zijn. Okay. Martin Huizing, bedankt voor de komst. En jullie hebben het nog druk met al die aanvragen. Oké, dank u wel. Okay. Ja, terug alle ontslagen in Friesland even heel wat doors. Binnen er al meer dan 4.000 mensen van haarzelfs begonnen. Maar deze zelfstandigen hebben het net makkelijk. Ze gaan er in deze tijd qua Cape het meest van alle werkenden op achteruit. Freelance verslagjouwer Berber Hania is een van die nieuwe ondernemers. En zij zocht naar goedkope alternatieven voor starters. Joert de ziektocht naar een kantoorruimte die het wel te bedelling is. In juni schreef ik me in bij de Kamer van Capehandel. Als ik dwaande ben met het opstarten van mijn eigen bedrijf, bleven de rekkens haar opstapelen. Hoe los ik de financiële crisis op mijn eigen bankrekken op? Thuiswerkje is net altijd ideaal en er zijn nog kantoorruimtes hier. Maar een werkplek hier is duur. Wat een stuk goedkoper is hier via Carex. En die zitten in de Veensnes. Mag ik daar vragen wat toch precies doet? Ik ben freelance journalist en fotograaf. En fotograaf, oké. Ja. En hoeveel of jouw kantometer is er nodig? Nou, eigenlijk helemaal net zoveel. Dus zie ik ze gewoon een rondte voor West-in-Broek. Natuurlijk een beetje gezelligheid, orenmeesken. Zodat een ander een beetje helpen kist en gezelligheid op zich. Nou, dan stel ik voor dat we even naar een plakje daar rijden. Wat voor plak is het, correct? Nou, het is een kantoorpand. Heel vroeger had er een wenningstichting zitten. En daarna het 4 Friesland daar zitten. En nu is het leeg, nu is het te Cape. En om de boel net leeg te laten, dan verloedert het gewoon heel snel. En wij het in beheer kregen om daar de mensen te helpen die tijdelijk gewoon huisvestingproblemen hebben. En in dit geval binnen het bedroekers. Als je dit pand hebt, je zit ik al in bedroekers in. Klanderij. Mensen krijgen nu heel goed een kantoorruimte. Nou, daar leren ze dus heel veel mensen kennen, gezelligheid, netwerken, een ander helpen. Wij proberen dan verschillende bedroekers een beetje bijna te zetten, dat we net alle dezelfde bedroekers ter plaatsen. En dan krijg je een beetje dat broedplaatseffect. En hoe doe je hem dat? Doe je hem met een soort idealisme of is het big business? Ons doel is de leegstand op te lossen. Dus echt wat met de leegstand te doen. En de mensen die wij plaatsen, zo goedkoop mogelijk te plaatsen. Dan denk ik, ja goed, wij zijn maar een trekje mensen. We hebben een familie, dus wij moeten gezond wezen. De auto's moeten ik erin bloeien. En wij vregen een minimale vergoeding om het mogelijk te maken. Op het moment ben ik bezig wat wapens in het spul te krijgen. En dan ben ik bij een laser bezig. Daar zit ik in op een oude auto.
Ja, we zijn beide nog aan het afstuderen. We hebben nog een derde persoon erbij die moet voor ons tekenen, het tekenwerk zeg maar. En wij zijn inderdaad programmeurs, zorgen dat alles werkt binnen de game. We zijn nu aan het vergaderen over onze oranje trip in Canada. We gaan een trip maken in Canada met de vasthangende emigrant naar Ontario. Oké, dus je bent toneelmakers? Ja. En daar hebben we het nog even over hoe het ging en hoe komen we eruit. En wat zijn de komende plannen voor dat komt hier. Momenteel de e-mails. Dat moet ik natuurlijk ook doen. En ik check natuurlijk de voorraad zodat alles weg kan. En je vader is in de loods, ja. Zijn het drukke tijden? Ja, joh. Het is niet aan te slepen. Ik ben op zoek geweest naar huurpandjes en dat is voor een kleine ondernemer zoals mij toch wel aardig prijzig. En Carrix valt gewoon goed te doen voor mij. Maar het kan zijn dat je er over een maandje weer uit moet, hè? Ja, dat kan, dat is het risico, maar weet je, dan komt er wel weer wat anders voor in de plaats. Dit hier ging gedacht. Oké. Mooi uitzicht. Ik vind hem wel wat ongezellig. Ja, dat is een gezellig mandje. Creatief is. Morgen weer een bezuinigingstip en die is handig voor elke nie, net alleen nog voor starters. Ja, de relatie tussen huisdokter en patiënt bestaat uit betrouwen. Maar wat als dit betrouwen schijnt wordt en je net meer door je eigen huisdokter geholpen willen? Een soort mensen weten net dat je samen van huisdokter oerstappen kennen. Directeur Margrethe Graaf van Zorgbelang, ze willen dat dit beter bekend wordt. En daar zullen we het aan over hebben, maar nu zullen we eerst naar een voorbeeld van hoe het spannings tussen twee dokters detailleert dat een heel eiland kiezen moet. Onrust van hoe moet dat nou verder? Wat gebeurt er zometeen? Bij wie kan ik aankloppen als ik mijn been breek, bij wijze van spreken? In deze praktijk hebben Saal en de oorhuisdokter Kouwenhoven 2 jaar in harmonie gaan werken. In september kwam daar een aan om Kouwenhoven geen maatschap gaan voeren. Van dat moment af is de spul tussen de 2 dokters. Ik heb duidelijk een voorkeur voor Pauline Kouwenhoven. Want? Ik wil graag modernere technieken als ik problemen heb. En net kom na je week maar weer eens weer om. Om de stiepen van de eilandbewoners te krijgen, brachten beide dokters brieven bij alle huizen op Skierdel. En dat levert discussies op. Gewoon mensen willen haar dwongen om een kaart te maken. Ik vind het jammer, maar als zij vinden dat ze daar meer aandacht, betere zorg, meer op hun gericht zijn, prima. Voor 2 dokterspraktijken is het eiland te lieds, zo zei de burgemeester. Deze strijd docht Skier geen goed. Ja, Margrethe, dit komt uit het archief van Joert, hebben wij bijpakken. Maar het is wel heel actueel nog altijd, nee, want er komen heel iets meer verhalen door. Hoe vervelend is het nog voor de bewoners, de eilandbewoners, dat ze kiezen moeten? Ja, dat is hartstikke vervelend voor zelfs. En nou ben je eens op een Lieds eiland, dus dan hast je al gauw minder te kiezen. Maar als die 2 dokters dan ook nog spul krijgen en dan hast je het gevoel dat ze dan als patiënt een beetje tussen wrong wist, ja, dat is voor zelfs net de positie die ze had was. Nee, want die ene vrouw die is wel vrij duidelijk, die staat eigenlijk door die vrouw. Ja. En ik wil om een duidelijke reden. Ja, want dat ja, wil ik in ieder geval goed helpen. Ja. En ze hebben mensen ook wel hun voorkeur. En het is echt een recht om te kiezen welke huisdokter als het was. En vanzelfs is het moeilijk kiezen voor een huisdokter in Amsterdam. Maar het mij wel. Ja. En 4 kilometer verderop moet sowieso wel kennen. Ja, want dit is een punt. We staan die als directeur van Zorgbelang, de organisatie die opkomt voor patiënten. Ja, daar maken ze die eigenlijk wel heel lang druk al over. Dat het kennelijk dat we dat net weten. We bleven dus heel lang bij uw huisdokter. Wielst we eigenlijk daar wel voort willen. Dat doen we bij een fysiotherapeut misschien ook wel. Dan gist heel gauw switchen. Ja. Wat is het nou probleem steeds maar? Nou, als je gewoon tevreden bent over je huisdokter, is er niks aan de hand. Want dat is hartstikke mooi. En het is meer het probleem dat wij irriteren ons wel aan de uitspraken van huisdokters als de wolf wordt. Daar had er een goede reden voor. Je had een diagnose mist of dat kun je een voorbeeld nemen uit de praktijk, want je krijgt klachten van mensen die
oerstad binnen, wat zeggen ze dan? Ja, nou ja, of die oerstappen willen. En dat is soms best wel schrijnend. Dat er zeg maar de huisdokter zei van nou, het valt allemaal alweer wat ta. En dan komt er de dag later ben je toch zo ongerust dat je de huisartsenpost bellen. En dan komt die in Del en du hast toch een longontsteking, maar gelden sirenes naar het ziekenhuis. Ja, dan hast net zo heel volle vertrouwen meer in de huisdokter. En als er dan echt net op praten is, dan was het misschien voort. En dat moet ik kennen, want ik meest kiezen voor de huisdokter die was. Maar dan zijn ze orenpraktijken vaak van nou, dan moet je eerst maar die eigen huisarts er maar even naar gaan. Nou, dat hoeft helemaal net, dat zit nergens in de wet. Want ik keer had ik nou Joet zei van ik wil eigenlijk een oorhuisarts, dan ken ik daar belly en dan moet ze me oornemen? Ja, tenzij de praktijk vol is. Maar heel vaak dan ben je direct heel open hoor, wils dat illegaal is vanzelfs. Van nee, wij gaan afsprutsen in dit plak dat deze week is van mij en die orenweek is voor die oren. En dus ik neem geen patiëntenoor. En dan moet je er zitten blijven. Krijg je dat soort voorbeelden? Dat je wat vind je ervan? Ja, nee, hartstikke slecht. Dus wij dat is echt illegaal dus? Ja, vanzelfs, want er mij gewoon geen afspraken maken we de oor. Wij nemen geen patiëntenoor van een oor, want er is een recht van keuze van hulpverlener. Dus wij hadden hier al een paar keer over met de vereniging van huisdokters. Maar die zeggen ja, wat huisdokters doen, daar kennen wij net zo volle ontwaan. Patiënten ben ik net makkelijk. Ja, het is wel heel vol, maar hoe kunnen we het aanpakken dat het makkelijker wordt? Ja. We hebben een redentrieënstelling erop hangen, de hele dag op internet. En daar komt dan een poll uit, want mensen mooie stemmen. Ik heb even een shin. En dan blijkt dus dat 76% zei, nou ik ben eigenlijk wel hartstikke tevreden. 18% zei van nou ja, ik weet net wat regels binnen. Nou ja, er ben maar een peer die echt hoe is dat binnen, die 76%. Dan tik ik, hoe groot is het probleem eigenlijk? 76% is het dus hartstikke tevreden. Ja, dat is ook zo. En dat is maar mooi, hè? Want oorzaak goed wel wat budgetten voor de huisdokters. Maar hoe groot is het probleem dan? Nou, het is een probleem voor die 24%. En dan vooral voor die 20% die zei, ja, ik wil wel oerstappen, maar ik weet net hoe het moet. En dan ben er een peer die zegt, oké, nou ga ik het echt doen. En die komen zo volle rare dingen in. Het is heel lastig om dan de oerstap te maken, want dan was ik net op een rare voet beginnen met een nieuwe huisarts. Want ja, het is juist zo belangrijk dat er een vertrouwensband is. Of dat in elk geval het idee has van er wordt naar me luisteren, of het wordt goed afwagen, het is deskundig advies. Ik ga hier wat mee. Kies nou voor de mensen die nou zitten te zien en denken, ja, ik heb ook een minder relatie. Kies nou een tip, Jan, wat je dwang kennen? Nou, in elk geval zie je even advies bij advies.zorgbelang. Daar kiest gewoon hinnenbellen en dan kies even wat voorbeelden aan. Maar wij hebben ook op uw website hebben wij een dossier maken met tips om oor te stappen. Oké. Nou, dit heeft omkaarten. Morgen misschien wel telefoontjes van Lilke huisartsen. Dat zien we dan wel weer. Ik neem het op de keer daar. Oké, tegen dank. Ja, dit is voor jou. Morgen ben we er weer met dan met Arjen de Boer. En ik wens je nog een hele nog verkeer verder.